Eindelijk een keer een pashokjesvlog. Al voelt dat altijd een beetje awkward. Goedemorgen, het is donderdag, laatste dag school van deze week. Het is niet donderdag. Ja, het is wel donderdag. We zijn naar school aan het lopen. Morgen is het echt zwaar vanochtend. Nou, je hebt een studiedag. In ieder geval, de juffen die hebben een personeelsdag morgen. Dus je hebt daardoor een vrijdag. En het is echt zwaar. En het heet vrijdag en we hebben een vrije dag. Ja. Dus, hallo, nieuwe vrije dag. Ja. En hierna nog 2 weken. Ik ben weer thuis en echt, ik heb zo'n dag, ik heb gewoon geen zin. Ik heb gewoon geen zin om iets te doen. Zo vroeg uit. En dan moeten we even naar het stadhuis. Mijn rijbewijs en haar paspoort is klaar, dus die moet ophalen. En dat was lastig, want dat moeten we samen doen. Daar moet ze bij zijn. Dus dat doen we vandaag even. En verder moet ik even kijken wat we in de middag doen. Het weer is best oké. Maar ik ben nu gewoon lui. Ik ben al bij school op de parkeerplaats, maar het is nog een beetje vroeg. Dus ik denk, wacht even in de auto voor ik ga lopen. Maar het is echt een sauna aan het worden. Dus ik ga maar buiten even wachten. Sarah opgehaald uit school en nu dan naar de gemeente. En daarna even naar een paar winkels die ook daar in de buurt zijn. Dan hebben we dat allemaal gelijk gedaan. Het is heel moeilijk om uit de straat te komen van mijn school. Ja, het is hier altijd zo druk en krap. Maar goed, here we go. Eindelijk een keer een pashokjesvlog. Al voelt dat altijd een beetje awkward. Hey, daar komt iemand binnen. Hi, ben je er ook? Oh, paard. Paard, je moet hem even rusten. We zijn weer thuis en ik heb wat dingetjes geshopt. Die zal ik even laten zien. Oké, wat heb ik allemaal? Ik heb... Dit is een pyjama. Die vond ik wel heel schattig stofje. Met deze top erbij. En het is een heel zomer stofje. En ik vond het patroontje en het kleurtje echt heel erg leuk. Dan heb ik... Die is trouwens van de Hunkemuller. Deze broek van Lofty Manor. Die is high waist. En ook dit kleurtje en patroontje vond ik gewoon heel erg leuk. Even kijken. Nieuwe ondergoed. Die hou ik lekker voor mezelf. Deze hebben we voor Sarah gekocht. Die was helemaal verliefd op deze jurk. En die is zo aan het groeien. Die is gewoon van de H&M. Modelletje hebben ze al heel lang. Maar ik vind hem altijd wel heel erg leuk. Dus ik zit helemaal gelukkig mee. Dan heb ik deze. Deze is van Levi's. En dit is de Mile High Super Skinny. Dus die valt echt extra hoog. En hij heeft heel veel stretch en hij zit zo mooi en zo fijn. En dus hier ben ik echt heel erg blij mee. Want hij sluit gewoon overal heel erg mooi aan. Dus hier kan je er echt never, nooit niet genoeg van hebben. Die. En dan heb ik nog een, ja, gewoon zo'n blousejurk van Envy. Deze is vrij lang. En is ook zo'n... Lekker, het is niet echt katoen, want katoen is wat grof. Het is, ik denk met nylon erin of zo. En gewoon met zo'n riempje eromheen. Ja, eigenlijk vrij simpel, maar heerlijk voor de zomer. Dus die. En ja, dat was het voor nu. Oh ja, nog iets heel leuks. Even kijken. Dat hebben we natuurlijk opgehaald. En dat vind ik zo schattig. We zoeken in mijn tas. En hier is die. Ik heb de paspoort. Ik heb ook mijn rijbewijs, maar dat vind ik niet spannend. En even kijken.
Want haar gegevens hoeven nou niet echt in beeld. Maar wat ik wil laten zien. Kijken of ik dat zo voorzichtig in beeld kan krijgen. De naam zelf erop. Ja, de pasfoto is niet zo heel geweldig. Maar ik vind het zo schattig, de eigen handtekening. Echt helemaal leuk. Het is alweer laat, dus ik ga heel verrassend eten maken. Ik ga weer een stopbordje maken, dus even terug eigenlijk. Daar heb ik echt wel heel erg druk in. Oh, het is erg. Altijd gewoon honger 's avonds. Wie ook, wie dit kijkt, moet ook altijd 's avonds eten. Ik ben wel benieuwd of ben ik de uitvoering of doet iedereen dit. Mijn boter, yes. Hier word ik dus zo blij van. Deze ga ik er helemaal in laten smelten. Ik ga lekker slapen. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren. Dat kan hier onder op de rode knop of in het scherm hierna. Op mijn logo. En dan zie ik je morgen. Doei!